Hoe definieer je ze plekken in het zonnestelsel? Misschien zijn we een generatie van mislukte schepsels. Of zien we het ooster evolutie te bieden? Het is solitaire koninginnen en een kosmisch mierennest. Is levenskwaliteit verbonden met de bezettingsgraad? En is de baksteen in zijn maag wel het metsen waard? We kunnen je overheid leven te rap vooruit spoelt. Om meer rusten dat we bouwen, hoe minder dat we stus voelen. Een kleine spekkel ligt te midden van de duisternis, geïsoleerd van alles, snel we weg op onze ruimterit. Het enige leven die voor ons als mens bekend is. En net op deze plekken zie de oorlog voor een trend is. Is dat de roeping? Dat we excelleren als woordmachines in totalitaire controle staten, dat soort regimes. Aldous Huxley draait de mommen in zijn graf, wetende dat was aan dichte richting Bokanovski's stad. We zijn nog wetend over zoveel zaken. We zijn alles doen van een harte raad. Maar als het pad dan nooit stopt en doodloopt, we zijn op dat punt dat we zorgen moeten maken. We zijn nog wetend over zoveel zaken. We zijn alles doen van een harte raad. Maar als het pad dan nooit stopt en doodloopt, we zijn op dat punt dat we zorgen moeten maken. We zijn organismes met de drang voor de controle toen we consumeren, totdat we bijna niet meer overrun. We domineren het overschot van de voedselketen, omdat we geen weg met onze innerlijke woede ween. Zonder natuurlijke vijand zijn we arrogant geworden. Positioneren we boven alles zonder band te vormen. Dus we investeren in tegen in plekken van te zorgen voor onze omgeving. We schrappen norm met de menselijke beleving. Moderne wezens, maar we houden vooral de jager-verzamelaar tevreden die diep in ons verleen smult. Maar tot vandaag nog ons aan een invloed dat de zaan en dat we mee zullen. Hoe definieer je onze plekken in het zonnestelsel? We zijn in staat voor hele steden onderdrukt te metselen. Want toch zijn er zoveel mensen die hen dus bezitten. Beest dat we er over het algemeen en pure luxe zitten. Er is onevenwicht op de kosmische weegbalans. En van ons min hebben we niet voor alles zomaar een tweede kans. Maar moet het staan met resultaten we behaald. En zoveel redenen waarom dan ik hier nu een verhaal ben. We spreken het leven aan zonder dat we de taal kennen. We bluffen deuren doen, we beseffen niet al gefaald. En het armste wezen op het wereldwijde oppervlak die niet is wet als uit grote merendeel is stuk gemaakt. Is dat de roeping? Dat allebei een houtje doen en de rest te negeren. Zo creëer je geen vertrouwd gevoel. We zijn verblind, alleen bezig met fouten doen. Dus wie van ons zou er weten wat als ze nou bedoelen? Ze spreken over artificiële intelligentie, terwijl dat de meeste mensen niet eens zo intelligent zijn. Het is gebrek, maar niet voor mij. Althans zo zit toen nodig er een essential liever niet bij. We zijn nog wetend over zoveel zaken. We zijn alles doen van een harte raad. Maar als het pad dan nooit stopt en doodloopt, we zijn op dat punt dat we zorgen moeten maken. We zijn nog wetend over zoveel zaken. We zijn alles doen van een harte raad. Maar als het pad dan nooit stopt en doodloopt, we zijn op dat punt dat we zorgen moeten maken. We have a key moment in history. Some have called it a super year. The coming together of major global decisions on climate, nature, oceans and development. It could not be more important and far-reaching. What we do in the next few years will determine the next few thousand years. We zijn nog wetend over zoveel zaken. We zijn alles doen van een harte raad. Maar als het pad dan nooit stopt en doodloopt, we zijn op dat punt dat we zorgen moeten maken. We zijn nog wetend over zoveel zaken. We zijn alles doen van een harte raad. Maar als het pad dan nooit stopt en doodloopt, we zijn op dat punt dat we zorgen moeten maken.